Hele goeiemorgen allemaal, welkom bij deze nieuwe vlog. Wij zijn de familie Maaiers, leuk dat jullie kijken naar onze nieuwe vlog. Kijk gezellig mee en geniet van de beelden wat we gaan maken. En druk even op die abonneerbutton, like deze video, het blauwe duimpje. En druk even op belletje, blijf van alles op de hoogte, ook als ze live gaan. En als je lid zou willen worden, dat zou heel leuk zijn. Dan ben je als eerste op de hoogte als ik de vlog online zet. Dat is het voordeel met lid worden. Dus, heel veel kijkplezier en geniet van de beelden wat ik ga maken. En dan gaan we er een mooie dag van maken. Dus, wij hebben heerlijk geslapen. We hebben uitgeslapen. En ik heb heerlijk ontbeten. Linda ook. Daar is Daan. Die is net wakker. Linda is even in de keuken. Want ik ga me dadelijk verzorgen en aankleden. Want we gaan dadelijk de deur uit. En dan gaan we daar iets moois van maken. En Linda is even naar de Action geweest. Heeft ze wat spulletjes gehaald. Voor moederdag. Ja, goed. Dat heeft ze gehaald. En dan gaan we genieten vandaag. Dat is Linda. Linda is al verzorgd aangekleed. Ik ga hem ook even gauw aankleden. En verzorgen aankleden. En dan kunnen we weer door. Dus op naar boven. Dan gaan we dat doen. Dan gaan we dan genieten. Zo, ik heb me heerlijk lekker aangekleed. Ik heb nou een lekker korte mouw, want dit weekend gaat het richting de 25 graden. En dat is dan heerlijke zomerstemperatuur. Dus ik ben helemaal klaar. En dan neem ik jullie gezellig mee. Want Dan heeft zich ook al omgekleed. Linda is ook al aangekleed, wat jullie zagen. Dus we hebben er zin in. En we gaan dadelijk weg. Waar naartoe? Dat zien jullie vanzelf. Zo, wij zijn weer klaar ervoor. We hebben er zin in. We gaan naar de auto toe en dan gaan we ergens naartoe. Wij zitten in de auto en we gaan op naar het. Wat zien jullie zo? We zijn op de bestemming aangekomen. Het is in Kerkrade, lijkt het. Maar het is toch in... het is wel in Kerkrade. Volgens mij Kerkrade West is dit. Dus het is bij LAC. Amateurterrein, dus ja. Ik heb Linda en Daan net hier afgezet, dus die zijn al naar binnen toe. Linda is daar, Daan is al naar de kleedlokalen, want die zijn daar. En dan, is dat wel hartstikke mooi. Kijk, zo heet dat complex. Wacht, ik zou even wat dichterbij gaan. Hè. Dus ze zullen waarschijnlijk daar moeten gaan voetballen. En de kinderen zijn hier naar de kleedlokalen, dat is hier. Daar. Daar zijn ze naar binnen. Dus ik ga even Linda zoeken en dan ga ik even erbij staan. En dan gaan we genieten. Het is al bijna middag. Ja, het is wel. Nee, ik ga gewoon nog de poeder pakken. Ja. Doei. Tot later in de wedstrijd. Ze gaan het opwarmen. Dus we gaan genieten van de voetbalwedstrijd. De tegenstander is er ook klaar voor. Dus de wedstrijd gaat zo beginnen. Yep. Doekie. De wedstrijd gaat beginnen. Oh, jammer. 1-0 voor die andere. 1, 2. En die ploeg staat ook nog eerste. Waar ze nou tegen moeten. Oh, jammer. 2-0. Gosh, Mickey. 3-0 voor die andere. Oh,
is hoekschop. Daar neemt hem. Ah, jammer, is te hard. Eigen goal, 4-0 voor die andere. Even een rustmoment. En ze zijn weer begonnen. Was even een kleine pauze. Ja goed, het is lekker weer vandaag. Genieten van de zon. Hè? Oeh, bijna. Nog een keer. Oh, schiet er overheen. Jammer, weer er overheen. Ze hebben kansen genoeg gehad. Moet nou benut worden. Oeh. Ah, jammer. 5-0 voor die andere. Oh, jammer. Het is rust. En de wedstrijd is begonnen, de tweede helft. We gaan zien wat ze gaan maken. Ah, jammer. Oh, toch een goal. Hij zat niet. Ah, jammer. Zo'n hoekschop voor Groene Ster. Ah, jammer. Jammer. Ah, jammer. Hij is nog binnen. Ja, ja. Schiet, schiet. Oh. Ah, toch een goal. Mooi. Ben de tel kwijt. Is even een klein rustmomentje. De wedstrijd gaat zo verder. En de wedstrijd is weer begonnen. Daan is gewisseld, dus die staat langs de kant. Goed, weg. Mooie actie. Bom. Oeh, jammer. Ah, weer een doelpunt voor die andere. Jammer. Voor Groene Ster. Ze doen hun best. Meer kunnen ze niet doen. Oeh, had hij geluk. Ja, hebben ze geluk. Was ernaast. Ah, weer een goal. Ja! Tweede goal voor de jongens. Netjes. Goed zo, keeper. Goed zo.
Weer een goal. En een goal voor Groene Ster. Netjes. Derde goal voor Groene Ster. Ik weet niet wat die anderen hebben, maar goed. De wedstrijd is afgelopen. De stand krijg ik nog wel te horen. En anders, ja, komt wel goed. Was een leuk partijtje. Ondanks dat ze verloren hebben. Hebben het goed gedaan, jongens. Top. Wij zitten in de auto. En het was een hele leuke voetbalwedstrijd. Ondanks dat ze verloren hebben, was het toch wel super gezellig. Dus wij gaan nog richting huis toe. En dan zie je nog verder. Peace. Thuis. Nou. Wij gaan nog even dingetjes doen en hij moet ook nog even omkleden, dan komt de kat en dan neem ik jullie nog gezellig mee deze middag, hè? Yes, alright, tot later. Wij hebben alles gedaan wat we moesten doen en dan gaan we naar de auto, want we gaan er even van door. En dat is heel erg leuk, dus ik laat jullie nog een beetje spannen en dan gaan we richting in de auto en dan gaan we ergens naartoe. Ja. Het enige wat ik kan zeggen is dat we na... Maastricht gaan. Wat dat te doen is, dat zien jullie wel vanzelf. Ja. Tot in Maastricht. In een mum van tijd zijn we in Maastricht. Zo, we zijn maar even een stukje moeten rijden. En Daan heeft er zin in. Linda ook. En Daan is aan het ploppen. En ik heb mijn eigen geld mee. Ja. Wat is het zo? Nee, dat hoeven de kijkers niet te weten, jong. Maar we zijn in Maastricht. Het is nog even een stukje lopen. We zijn zo in de stad. En in de stad is wat te doen, hè? Ja. Wat het is, dat zien jullie later. En dan... Wat zei ik net? Ja, dat zien we dan. En dan neem ik jullie daar gezellig mee. Het is heel erg leuk. Nee, het is geen Koningsdag. Want dat is geweest. Dat was ook in Maastricht, inderdaad. En Maastricht en Sittard vinden wij leuke steden. Dus kijk, en dan heb je hier een... Er is ook iets geweest van vroeger. De poorten of wat, weet ik het, van de stad. Maar goed, dat is iets. Maar goed, we gaan nog even een stukje lopen, die kant op. We gaan de stad in. We gaan het wandelen zijn naar de stad, want het is nog een 10 minuten lopen. 5 minuten. Is dit vroeger de brandweer van Maastricht is dit geweest? Daar zitten nou horecagelegenheden in. Maar dat is wel mooi. Oude brandweerkazerne. Ja, herleeft in de horeca. Dat is wel mooi. Dus dat is een alternatief, hè. Dus we gaan nog even verder wandelen. Zo, we zijn er bijna. Ja, en dan laat ik het zien wat we hier gaan doen. Geniet in ieder geval van de beelden wat we gaan maken. Yes! Wij staan hier voor het theater. En wat is hier? De kermis in Maastricht. Yay! Dat is één keer per jaar. Even uitkijken met oversteek. Dat is één keer per jaar is hier kermis in mei. En dan ik zal de camera omdraaien en dan gaan we er iets moois van maken. Dus geniet nogmaals van de beelden. Gaan we oliebollen? Ja, lekker oliebollen daar. Ik ga. En hier is de kermis, dus zijn die grijpautomaten. Ja, chic hier. Hier kan je zitten. Nou, daar gaan we proberen om heen te gooien. Oh, jammer. Oh, die vloog er overheen. Oh, jammer. Oh, bijna. En hier is de booster. Heerlijk in de zon. Daar komt hij weer. Ja.
En dan gaat dadelijk het kamelenspel doen. Oké, okay, dan wel een vals. Rollen. Dan gaat Dani op nummer 7. Ja, gooi maar. Zero gaat verloren en er is iets. En dan gaat hij nog een ronde. Hij gaat 2 ronden. Er zijn nog wat meer mensen. Zo daar. Jammer. Ja. Nou, jammer. Wel leuk gespeeld. Nou, dan gaat schieten. Papa, ja. Ja, goed zo, Daan. Ja, naar beneden, is goed. En nou schieten. In de mond. Ah, jammer. Nog een keer. Hij doet het wel goed. Ja, goed zo. Dan gaat hij nog een keer. Goed zo, joh. Dat heb je gewonnen. En van daaruit is hier ook met ballen gooien. En dan gaat daar blik gooien. En hij is al begonnen. Oh, rustig gooien, joh. Goed zo, nog 2. Oh, daar waren ze. En dat heeft hij gewonnen. En eerst de fruitkraam. Dit is chocolarie, heerlijk. En dit is de katapult. Die gaat zo omhoog. En klaarmaken. De katapult wordt gespannen. En let op wat er gaat gebeuren. Man. En dan komen ze weer. Top. Naast de booster. Fantastisch. En Daan is hier een balletje aan het gooien. En dat heeft hij al gevangen. Dus lukt het, deze baan. Daan heeft 20 punten, dus dat kan hij uitzoeken. Ja, gaan we uitzoeken. En wat heb je? Knalerwten, pen en een lolly. Hier, wat kan je doen met die knalerwten? Dat doet hij dus. Geweldig. Dat is een eetje en dat is een aardappel gemaakt. En dan gaat hij proberen of hij wat kan vangen. Oh. Nog een poging. Ah, oh, jammer. Laatste keer. 3 keer een scheepsrecht, zeggen ze normaal. Jammer. Helaas. Jammer.
Kijk, en dit is heel mooi dit. Een mooi park. Nou, we zijn binnen hier. Ga even trillen. Oh jee. Gaan we er doorheen. En dan komt hij hoor. Knap van hem. En dan gaan we hierheen. Oh, de baan doet het niet. Helaas. Oh, lekker frisse lucht. Oh, nou doen ze het niet. Wow, yo! Oh! Ja, ik kom! Ja, leuk, hè? We gaan dadelijk nog hoger. Pie! Oh yo! Hier doorheen! Wow! Wat een gedraai! Oh! Wee! Nou, hier overheen! Trap omhoog! En dat is de laatste etage. Beetje achter de schermen, hè? En kijk eens, dames en heren. Wat hier nog allemaal staat. Mooi, hè? Wat een lekker plaatje op TikTok. Dan gaan we hier overheen. En dan gaat Daan van de glijbaan. Jij allemaal aan. Hij gaat hier, ik ga hier. Oh, wat donker. Wee. Wee. Gaan we even door de wasstraat. Worden we gelijk even schoon gewassen. Oh, lekker frisselijk. Slow motion. Oh, lekker. Wow, yo. Wow, yo. Over de brug. Kijk, het zijn van die leuke dingen, hè. We gaan heen en weer. Nee, we gaan surfen. En dan staan we weer buiten. Heerlijk sparring. Echt top. En wat is dit voor machine? Een mooie machine. En dan staat hier te kijken. Wat moet dit doen?
Hij gaat. Lijkt weer een prachtige machine dit, hè? Zo, adios, amigo! Fantastisch. En hier is het kom op. Mooi kom op. En dan is daar Peltz aan het gooien. Daan heeft Pokémon kaarten. Nee, ik ga er niet in, jong. De breakdance! Gaat zo beginnen. Is wat niet goed. Welkom in de mist. Hey, we gaan film kijken in de breakdance. Het blijft toch een mooie machine, hè? Hey! Snolle Even mooi, hè, dat brengt het. En hier voor de alle kleintjes, is wel leuk. Hij gaat voor de elektrische stepkaart proberen. Oh, helaas. En hier ook voor de alle kleintjes. Dat is ook wel leuk. Suikerspin. En eentjes. Dat is ook voor de kleintjes. Leuk. En de trampoline. Die is volgens mij op iedere kermis hier. En overal. Dat is wel hartstikke leuk voor de kinderen. En wat is dit? De coaster. Ja, wacht. Hij stond verkeerd. Hij moet even omlopen. En hij gaat erin. Doei dan. Hij gaat er helemaal alleen in, hoor. Stop. En dan gaat hij. Doei. En naar boven gaat hij, hoor. En de eerste jackpot gevallen. Daar gaat hij, daar gaat hij. Fantastisch. Ja goed, ik doe geen reviews over attracties, maar het is wel mooi. Daar komt ie. Wow! Ah, daar gaat ie.
En dan komt hij hoor. Prachtig. Ah, leuk, leuk, leuk. Nou, blijf maar draaien dat ding, hè. Fantastisch. Daar gaat ie. Ah, dan is hij klaar. En dan komt hij, dames en heren. Leuk, hè? Wat zei je? Was heel leuk? Ja. Top. Dan ben ik wel thuis. Oh, ja, dat geloof ik, ja. Super. Oh, wat mooi. Huh? Fantastisch. Wie kent het niet, de nostalgie van vroeger? Er zijn ook wat grijpautomaten. Top. En hier kan je balletjes vangen. Leuk. Voor de kleintjes. En dus meer kokautomaten. Super. En ik denk dat we zo de kermis gaan verlaten. Dus ik zal de camera omdraaien. Super. De kermis gaan verlaten, ga ik even hier naar het theater. Want het nieuwe seizoen is ook langzaam gaat beginnen, dus ik ga even een boekje halen. Kijk, ik heb gewoon hier opgesteld. Kan je pakken. Dat is het theater van Maastricht. Kijk, spiegel, doei. En daar ga je de zaal in. Nou, ik heb een boekje. Dan gaan we weer naar buiten. Dus, yes. En zo staan we buiten. Het is net een paleis, hè. Chic, hè. Terwijl de kermis daar zijn gang aan het gaan is. Heerlijk, kijk. Dat is het Vrijthof Theater. Dag Linda. Hallo. Linda is een beetje verbrand, volgens mij, ja? Alsjeblieft. Mij ben je een beetje verbrand, hè? Ja. Ach ja, lekker. Kijk me een beetje naar de hoeveelheid. Nou, Daan is ook blij met de prijzen, wat hij heeft gewonnen. Dus, fantastisch. En zoals wat ik zei, zo gaan we de dingen verlaten. Wij gaan nog richting Autolopers. 10 minuten lopen daarheen. En dan, ja, dan nemen we jullie gezellig nog mee. Van die kant af, ik zal zo vertellen waarom. Kijk, de beroemde kerk van Maastricht, dat is daar aan het Vrijthof. Dus het is hartstikke mooi. Nou, we liepen net daar langs, langs de achterkant van het theater. En er is vanavond is daar een voorstelling. En wat voor voorstelling is het? Het is meer klassiek muziek vanavond in het Vrijthof. Dus mocht je ervan houden, dan zou ik zeggen heel veel plezier van klassiek muziek. Klassiek, sorry. Dus, muziek, hè? Want Daan vroeg aan mij, hè? Wat is dat? Huh? Ja. Ik zeg, dat is klassiek. Dat is van vroeger is dat. Van Bach en zo. En dat soort dingen allemaal. Dus mij. Het is tijdens je bezig dat eruit te pakken. Maar wacht nog even tot in de auto, jong. Ja, en dan ga ik het spelen. Dus, ja, wij gaan richting auto toe. Huh? Linda komt eraan. Ja. En dan gaan we rustig wandelen die kant op. Dus ja. En dat is daar bij Baby Dump. Had ik laatst een shortje van gemaakt. Maar goed, laten we daar maar niet over praten. Kijk, en dit gebouw hier, dat is een school. Midden in de stad. Ja. Dat is de ingang. Kijk, zie je. En dan heb je daar. En die kant kom je van het Vrijthof af. Yes. Nog een weg wandelen. Vrijthof? Vrijthof in Maastricht is een mooie plaats. Kijk, een tweedehands winkeltje. Met leuke spulletjes. Midden in de stad. Ja, eigenlijk aan de rand van de stad. Dus ja, is wel leuk, zo'n winkeltje. Heb je goedkope spulletjes? Ja goed, het is tweedehands, staat niet van. Maar dat is wel hartstikke mooi. En hier is de fietsstalling. Lijkt het. Daan is blij met zijn cadeautjes. En een boek van het theater van Maastricht heb ik even... Niet waar. Wat jullie hebben gezien, heb ik, mag je gewoon pakken. En dat is gratis. Dus mocht je naar een voorstelling in Maastricht gaan, kijk op de site van hen. Ja, niet om te promoten, maar er zijn best leuke voorstellingen. Of bij jou in de buurt of whatever. Dus dat is dan mooi.
Nou, we gaan nog even lopen. En vanavond? Ja, wat is vanavond? Vanavond wordt denk ik de vlog iets langer. Denk ik. Nu afwachten. Nee, we gaan niet veel bijzonders. Niet veel bijzonders meer. Yes, het enige is dat we nog eten moeten. Brand. Ja, goed. En dan dat zien jullie dadelijk wel. Brand. Meer zeg ik niet. Opletten, hè. Giraf staat daar buiten te kijken. En loop. Chic is een boekenhandel. Lopen. Hier liepen we toen straks langs. En wat is het? Dat is een of andere dingengebouw. Ik hoop dat jullie iets kunnen lezen. Oh, dat is dit hier. Kijk, en zo heet die toren. Van vroeger in Maastricht. En wat ligt daar? Baby Dump. Ach ja. Laten we daar maar nog maar zo voor ophouden. En hier gaan we de brug over. Ja. Want hier. Kijk. Het was van vroeger. En hier gaat dat helemaal door tot erachter naar de Maas toe. Zo heet dat schijnbaar hier. Het is een park. Kijk, hier kan je dan mooi wandelen. En dat was de muur van vroeger. En dan is hier een of andere pad. En dan kan je hier naar binnen gaan. En dan kan je daar heerlijk wandelen. Top, op een auto. Zo, ik en Daan zitten al in een auto. Linda, wacht daar even. Dus ik rijd die kant op en dan pik ik Linda op. En dan ga ik even betalen. Zo, ik heb Linda opgepikt. En ik krijg even betaald. Dus we gaan nou op ergens naartoe. Waarheen? Dat zien jullie wel vanzelf. Toedeloe, dag Daan. Wij zijn hier bij het MVV-stadion. En wat is naast het MVV-stadion? Dat zal ik jullie laten zien in 3, 2, 1. De lekkere maak. Tadaa! We gaan heerlijk lekker bij McDonald's eten. Ja. McDonald's. Dat is een goede. Nou, we gaan lekker naar binnen en dan gaan we hier lekker een hapje eten. We hebben besteld, dus. We moeten even wachten, Linda wil een foto maken van ons en we zitten hier. Normaal kan je daar naar binnen, maar ja, helaas. Dus we wachten hier op het eten. Eten hebben ze net gebracht, dus we gaan heerlijk smikkelen en smullen. Van de heerlijke McDonald's. In McDonald's verlaten van Maastricht. En hier is het MVV stadion. Yes, daar zijn we zo blij mee, hè. Ja, want die hebben gisteren tegen VVV Venlo gespeeld. Mag ik zeggen wat we vanavond gaan doen? Nee. En MVV heeft gewonnen. Alleen ze zijn niet door met de reeks voor na-competitie. Die vallen net buiten de boot. Dat is wel jammer. Ja, het blijft toch altijd mooi, hè? Het MVV stadion. Het is mooi. De plastic eentjes. Daan zegt... Oh, kijk hier, wacht even. Want gisteren was, wat ik al zei, was een voetbalwedstrijd. Kijk, er liggen allemaal rotzooi. Dat is allemaal van gisteren. Dus, ik sta hier. Hangen dan linten? Kijk. Dat is hier gisteren allemaal geweest. Ja. Kijk, en dit zijn de poortjes. Waar je dan door moet. Ja, dat is hier. En dan kom je zo langs security. Kom je zo langs. Ja. Hadden ze gisteren ook bij Roda. Ben je nou bij MVV? Nee. Oh. Ja. Maar het is mooi. Prachtig. De Geuselt. Nou. We gaan naar de auto. En dan gaan we richting... Huis. Huis in de kamer. Laptop. Eten. Ja. En hier. Is het laatste. Hier komen mensen altijd van die... bussen, ja, vakantiebussen. Daar kan je hier ook opstappen in Maastricht. En die staan dan hier opgesteld. Dus, en toevallig is die bus hier. Ja, leuk. Gezellig. MVV, McDonald's. Gratis parkeren. Wat willen we nog meer? En de zon schijnt. Is toch hartstikke mooi en geweldig. Dus, op naar de auto.
Wij zitten heerlijk in de auto, dus we gaan op naar... Huis. Nog een keer. Nog een weg naar huis. Dus, tot thuis. In een flat zijn we zo thuis. En we zijn weer thuis. Dus, ja. Wij gaan dadelijk lekker om zijn beurt dadelijk heerlijk lekker douchen. En lekker de shortama en dingen allemaal aandoen. Dat gaan we even doen. En dan ga ik bij deze ga ik de vlog afsluiten. En we gaan vandaag gaan we lekker slapen. Ja, we zien wel. Dus laat in ieder geval even een leuke reactie achter deze vlog. Dat zou hartstikke leuk en fijn vinden. Dan ga ik nu echt afsluiten. Vond je dit een leuke video? Deel en like. Vergeet niet te abonneren, klik op belletje. En dan zien we ons morgen in een gloednieuwe vlog. In ieder geval hartelijk dank voor alles. En alles wat jullie wenselijk is, wensen we jullie toe. En ik hoop dat jullie genoten hebben vandaag van de voetbalwedstrijd. En van de kermis in Maastricht. Dus in ieder geval, bye bye, zwaai zwaai. Ja, bye bye, zwaai zwaai. En tot morgen. Doei, tot morgen.